Dankjewel. De dag dat je geen imam meer bent, kun je gewoon imam toch niet. Un grand merci à Abdou, à l'association, à la maire adjointe. Merci beaucoup Yassine de m'offrir la possibilité de venir avec vous à Amsterdam pour échanger et converser avec vous sur un problème qui devient de plus en plus important. Dankjewel aan alle organisatoren, aan Abdou, aan de wethouder, aan de verantwoordelijken van het stadsdelen en de verschillende organisaties die hier rond de tafel zitten voor deze uitnodiging en voor de kans om samen met jullie over een probleem te praten dat ons allemaal aanbelangt. Is het nu luid genoeg? Un des grands problèmes que nous avons, c'est de pouvoir multiplier les lectures pour essayer de comprendre ce qui est en train d'arriver à la fois à la société, d'un point de vue local, ce qui est en train d'arriver d'un point de vue international, et ce qui est en train d'arriver d'un point de vue religieux. C'est pour ça qu'on a besoin de multiplier les différentes lectures possibles d'un même événement. Waar we nu voor nood aan hebben, is aan verschillende invalshoeken om te kijken naar wat zich zowel op het internationale vlak als bij ons lokaal in Europa als op het religieuze vlak afspeelt. Verschillende invalshoeken om dezelfde problematiek op verschillende, ik ben de klankwet, op verschillende manieren te benaderen. C'est-à-dire que tout devient interdépendant et on ne peut pas simplement avoir uniquement une lecture religieuse d'un événement. Dus we leven in een wereld van interdependentie, alles hangt aan elkaar vast en dus kunnen we ons niet beperken tot een strikt religieuze lezing van wat er voor het ogenblik gebeurt. Pour aller très vite, je dirais que lorsqu'on dit que l'islam c'est la paix ou l'islam c'est la violence, ce sont deux positions idéologiques qui ne rajoutent absolument rien au débat. Om kort door de bocht te gaan, wie vandaag zegt islam is gelijk aan geweld of islam is gelijk aan vrede, gebruikt hetzelfde soort holle fraseologie die eigenlijk niets bijbrengt aan het debat waar we voor staan. Et donc je vais faire simplement une petite introduction de partie, mais vraiment sur des choses que vous savez, d'un point de vue international et local, pour mieux me concentrer sur ce qui est mon domaine, à savoir comment la critique religieuse peut être utile à la fois aux religieux et utile à nos jeunes qui peuvent tomber dans ce que nous appelons l'engagement djihadiste. Dus ik ga beginnen met een kleine inleiding over een aantal internationale feiten en feiten in de samenleving die jullie kennen. Voordat ik overga naar wat eigenlijk mijn specialiteit is, namelijk het aanreiken van instrumenten om te lezen wat jongeren voor het ogenblik vaak in een jihadistische richting lezen en dus om daar instrumenten aan te bieden om dat anders te lezen. Pour commencer, d'un point de vue international, en ce qui nous concerne le phénomène de Daesh, ce qu'il faut savoir, c'est que Daesh, d'abord, est le fils du chaos contemporain. Als we beginnen met het internationale plan, dan denken we allemaal aan de Islamitische staat. Nu, IS is in de eerste plaats een kind van de huidige, hedendaagse internationale chaos. C'est-à-dire qu'il n'est pas le fruit d'un passé, quand bien même celui-ci serait fantasmé. On aura l'occasion de parler justement de la question de la violence dans la société du 7e siècle. Dus IS is eigenlijk geen vrucht van het verre verleden, is een hedendaags fenomeen. Ondanks het feit dat de IS-strijders zelf voortdurend het verleden bij elkaar fantasmeren en dat die mythische referentie naar de 7e eeuw, daar komen we straks uitvoerig op terug. C'est-à-dire qu'il y a une responsabilité internationale et une responsabilité de la politique occidentale sur ces pays-là qui sont aussi à prendre en compte. We moeten dus ook rekening houden, dat is toch heel belangrijk, met de verantwoordelijkheid van het Westen, van de westerse landen, in wat er voor het ogenblik in het Midden-Oosten aan het gebeuren is. En dat is toch een heel belangrijk element dat we vooraf even moeten duidelijk staan. Donc nous avons, je dirais, ce chaos moyen-oriental qui a été provoqué par les interventions politiques extérieures et les erreurs politiques majeures, notamment par les États-Unis, qui ont conduit à marginaliser une partie de la population, notamment le massacre des sunnites irakiens qui avait constitué le point d'appui pour, par exemple, tout le parti baathiste en Irak. Dus ik wil toch even de vinger leggen op die
buitenlandse politieke interventies in het Midden-Oosten en fundamentele strategische fouten die gemaakt zijn geweest, onder meer door de Verenigde Staten, op het ogenblik dat ze de Iraakse Soenitische bevolking hebben laten marginaliseren, ja, zelfs eigenlijk voor een stuk ook vervolgen en uitmoorden, terwijl het die Soenitische bevolkingsgroep was die tevoren de basis was geweest van het Ba'ath-regime in Irak. Donc nous avons à la fois une marginalisation d'une population, une persécution d'une population. Il suffisait simplement de trouver une idéologie qui va mobiliser, et c'est une idéologie qui nous vient du wahhabisme à partir du XVIIIe siècle. Dus je zit in Irak met een marginalisering, ja, zelfs een vervolging van een groot deel van de bevolking. Ja, het kwam ervoor dat deel van de bevolking alleen op aan om ideologische motor te vinden, een mobiliserende ideologische kracht, en die werd teruggevonden in de gewelddadige versies, gewelddadige lectuur van bepaalde moderne religieuze stromingen, zoals het Wahhabisme dat sinds de 18e eeuw in Saoedi-Arabië was ontstaan. Et c'est-à-dire que les djihadistes terroristes, ils se comportent de manière violente, comme les massacres qu'on a eu avec les wahhabites au début du 19e siècle, qui avaient massacré des chiites irakiens en 1801 à Kerbala. Dus eigenlijk het geweld van die wahhabistische strekking is te vergelijken met gelijkaardig geweld dat we gehad hebben, bijvoorbeeld bij de vervolging van de Iraakse Shiiten in Kerbala in 1801. Et c'est-à-dire que nous avons à la fois des États arabes, des États musulmans, tout en, je dirais, en ayant peur de l'influence d'Al-Qaïda ou même de Daesh, vont profiter aussi de ces mouvements-là, par exemple l'Arabie Saoudite pour casser complètement l'axe chiite, et la Turquie au niveau de se réjouir que Daesh mène la guerre aux Kurdes. Dus zijn nu in de regio moslimstaten, of toch islamitische landen, die weliswaar met de mond belijden dat ze de invloed van Al-Qaïda en van IS sterk vrezen, maar die tegelijkertijd bijvoorbeeld IS gebruiken zoals Saoedi-Arabië het doet in hun poging om de as van Irak met Shiïtische bewegingen te breken, of zoals Turkije het bijvoorbeeld doet, waar de Turkse staat zeer blij is dat IS aan de Turkse zijde staat in de strijd tegen de Koerden. C'est-à-dire qu'en fait, nous sommes aujourd'hui dans une période de recomposition des États du Proche-Orient qui a été voulue autant par les puissances occidentales que par plusieurs acteurs musulmans de cette religion du monde. Autrement dit, le monde arabe dans 20 ou 30 ans ne sera plus le même que celui que nous avons connu. Dus het is duidelijk dat de kaart van het Midden-Oosten en van de Arabische wereld voor het ogenblik hertekend wordt. En dat de kaart zoals die getekend is geweest door westerse mogendheden, voornamelijk de Verenigde Staten, maar ook door een aantal moslimactoren in de regio in de voorbije decennia, in de komende 30 jaar wellicht volledig hertekend zal worden. Et donc Daesh et Al-Qaïda vont profiter justement du fait qu'il y a un effondrement des régimes politiques et des structures étatiques. Dus Daesh, dus IS en Al-Qaïda profiteren voor het ogenblik van het feit dat de staatsstructuren in de regio helemaal in elkaar zijn gestort. Il est très difficile de savoir quel sera le visage de l'islam dans 20 ans. Dus het is vrij moeilijk om te voorspellen hoe islam in de regio over 20 jaar zal uitzien. Ça c'est pour la partie, je dirais, internationale pour aller très rapidement. Dus dat is toch een aantal elementen uit de internationale politiek die ik even naar voren wou schuiven, heel snel te kort wellicht, voordat we verder gaan naar de grond van de zaak. Ce que l'on peut dire, c'est que l'islam aujourd'hui vit une véritable tragédie. De islam voor het ogenblik beleeft werkelijk een tragedie. C'est-à-dire que depuis les indépendances, les États ont étatisé la religion, donc le religieux a été confisqué par le politique. Want sinds de onafhankelijkheidsgolf hebben in het Midden-Oosten verschillende staten zich als het ware hebben het religieuze feit als het ware opgeëist. Hebben de
de islam als het ware in beslag genomen. C'est-à-dire que les religions reposent sur trois pôles. Il y a un pôle éthique, il y a un pôle cognitif, il y a un pôle identitaire. Et aujourd'hui, ce qui est beaucoup plus mis en avant, c'est plutôt l'aspect identitaire, c'est-à-dire une religion où il y a de moins en moins de culture. Een godsdienst berust altijd op drie pijlers. Enerzijds op de ethische pijler, anderzijds op een cognitieve pijler, het weten wat je godsdienst is, en ten derde ook altijd op een identitair element. Voor het ogenblik is het duidelijk dat in het Midden-Oosten en rond de islam de identitaire pijler de bovenhand is aan het nemen. Et en islam, aujourd'hui, il y a une espèce d'implosion de l'instance de l'autorité, ce qui fait qu'en termes d'interprétation, c'est l'acharnement le plus total. C'est une crise totale en termes de la régulation des interprétations, puisque les instances d'autorité elles-mêmes sont concurrencées par notamment le cher Google. Dus een tweede element dat ook belangrijk is aan te stippen, is dat er een grote crisis is van het gezag binnen de islamwereld. Dus alle mogelijke autoriteitsmechanismen zijn als het ware in elkaar gestort. Er is een voortdurend onderling debat tussen niet gerespecteerde autoriteiten, waardoor dat Sheikh Google het voor het ogenblik kan overnemen. C'est-à-dire que nous avons des jeunes qui ne sont pas assis sur une tradition religieuse. De jongeren van vandaag hebben eigenlijk geen gefundeerde religieuze basis. Et donc, ils fantasment une identité. En dus fantaseren ze hun eigen religieuze identiteit bij elkaar. Et ils bricolent une identité religieuse fantasmée. En hun religieuze identiteit is als het ware een patchwork geworden, dat ze bij elkaar sprokkelen. Et on est dans des ruptures de tradition. Dus het probleem is niet traditie, het probleem is juist de breuk in de traditie. C'est-à-dire qu'ils ne sont plus inscrits dans la tradition de leur père. Er is geen rechtstreekse link met de